Right, ons nog one way so by beter way. Saan wie staan ik vandaag? Ek is Keenan. En waar blij je nu? Nee, behoor kan niet pad. Nee, ik represent Kalota, ja. Same time. Oké, mee bro. Je zei gaan het uitdraaien voor ons. Ja, nee. Je zei ken hij kan gewoon nog nooit wel beter. Weet of wat ik aan het zo aangemaakt. Yo. Zie. Yo. Nee, But sama anyway, ons sama kyk nee. vat veel ene. Oké. Vat veel ene. Als sterk kyks. Nu weet my bord brand maar so baie. Wacht daar nee. Nee, is nice. Is nice. Oh. Nee, eet hem. Eet hem meester. Eet hem meester. Ik heb pepper is rich. Deze, ik hoor nou ja zo, let's say, Kalota is gewoond aan cameras. Ja, nee. Waar jullie bij je gefietsen? We zijn nou van zijn zaterdag of iets en daar zijn we samen. Hij brengt zo. Oh ja, shout-out aan SWN. Ja. Jullie geweer, hij man is genomen niet voor best rapper. Ja, En die kapen? 5 nomineren. Nee, niet hij niet. Hij is in die kapen, nou komt hij het 5 was er niet bij geweest. Hij was er niet bij geweest. Nee, But anyway, je weet, je is helemaal hier zijn naïve, je zo, je hoort kan niet pad. Je komt, je is elke dag hier zo. Ja, nee, je bent daar gekregen als je kracht, woutses. Wat kom hier die meeste? Kersout, oh ja, dan kom ik op met woutses. Zo hulle verkoop woutjes ook, je bent beter hoor. Alles mee Kracht bro. ook voor de oude ladies, meer zo ver om te gaan. Want toen moest hulle gelopen voor. Bloemendaal toe of extension toe niet voor, maar daar heb hem zomaar nader gebracht voor ons. Nee man, shout-out to Daggy en beter hoor man. Dan moet hij ook allemaal komen nou weer daar. Kijk, jij zien moest nou, hoe gaan het die zo? Karre wat komt stop zo en zo. Ja, elke dag. Wat nog een van nou? Same thing. Dan gaan niet doen zeggen ze als kap moest man. Ja, Zo je ziet die mensen komen stop zo. Ja. Je ziet hulle gaan uit. Hulle is altijd met een smile uit. Hoe zei je die customer services? Dat is goed. Nee? Dat is goed, ja. Het is moeilijk om terug te komen. En daar heb je die plek weer mooi opgemaakt, zo Lamon terugkomen. Ja, respect, zo. Man zit in. Maar moet het even dan bij je met Man, respect. voor mij wat nog lang die oor kan om blij om personally kent zo zijn. Dat is een goede bra. Hoe zei je ze met ons meer local mensen support? Ja, nee, en meer boutong ook, bro. Hoe zei je ze het in? Doet hij ze nou veel? Nee, slaan. Sweat je bikkie? Je kan maar zien. Stoel met die kop uit. Nee, die boos van fighting er zijn. Hoe noemen we dat? Hij vlijt me niet. Oké, die noedel. Hij sambat. Oké, door die ghost pepper. Ja, nee, sterk er zijn. Nou, 2 gevat. Shout-out to zij hier, man. Shout-out to Jo, zij hier. laat die kijken. Zo weet nog altijd zo al uitzien. En kijk, ik hoor alles even meer. Hoe kom je op een maand? Ik moest gekomen. Die Ik ben wat moeder geweest. En ik weet toen niet wanneer mensen hoe van party moest. Zie je man? Je nog één. Ken het? Maar ze gaan hem klaar eten vorige keer, man. Ja, ons moet nog, ik kan niet teel. We gaan ons nog aan. Ik heb Prada nog. Zeeuw is babaleren. Wauw, wat heb je over heeft? Nee. Kijk, ik heb me gepost nou die dag toen ik gewerkt heb met het video's maken. En toen zag ik me ook. Toen kon ik een video maken. Nee, bij de boos. Hij eet. Ons fighting. Zo, alle verkopen me zo. Maar ik zie je krijg om kopen me bro. Alle die droge in, die nat in. Dus wet en Allah of hij moslim zo. Hoeveel is het nou, ja? Die moet weer hebben, Daggy. Zou dit van? 250. 250 Jo, te weer dat aan. ik zo weet. En die check. Nee, maar beter, ik heb 3 geslagen. Die 3 geslagen. Van nou. Nu weet ik even naar het gezwet dat ik. Als toe met die kop. Lekker toch? Nee, is na. Ja, right. Ik is na. Ja, right. Jo, hij brandt. Ik moet nog eens toe kan. Oh, video po man, mo na Jo, rera, want kijk hoe na het gezwet dat ik nou gelijk. Nee, wat er is daar, je moet als een baltong hier lekker jelle Nee, zie je niet. Kijk, kom eens gaan het gewoon zetten. Van hoe komt die mensen in de straat en roepen al van mij, zij hier. Zo, die komen al die pad van die kapen. Maar ons brengen die zo naast hem bij veel, because het is een trend wat aangaan in die kapen. En ons willen brengen in de man. Wie je maar nog net gezien? Ik ken het eens verloren. Huh? Ja. Instant Jo. detox. Nee, die babbel. Rera gewoon. Nee, boete man, dankie man voor jou man. Dankie Maar ik zie je om te komen uitsteken bij beter way, ons hele bultong is zo. Dankie om ze jou. Alles is zo. Let's go.